Yo mensen van mijn kanaal, een hele goede dag allemaal, Arjen hier. En vandaag sta ik hier met allemaal mensen, allemaal mods van de D&D-server onder andere. Wie kruipt hier op mij af? Hallo. Gonzalo, stel jezelf voor. Hey, ik ben Laurens en ik ben van de DHD-server. En ja, wat wil je nog meer weten? Ik ben hier gezellig samen met Arjan en Ik wil je alles leeftijd regelen. weten, waar woon je? Ben je al getrouwd? Nee, grapje. Oké, maar dat is Ja, ik. tof. Tof allemaal. Oké, maar goed, Roel. Ja, hallo, Roel. Ik ben 32 jaar en ik woon hier op Oké, genoeg, genoeg. Sander, jij? Ja, ben ik weer. Ja, weer hè, want Ja, D&D Server ja. Survival was je er ook al bij toen met minigame bouwen met mods. Daar was Roel trouwens ook bij. Oh my Ja. god! En vandaag spelen we Block Party en daar is Sander te verslaafd in. Daar ben ik op zich wel redelijk oké in. En we gaan gewoon beginnen. Block Party. Wie legt het even snel uit? Laura, stuur jij eens. Nou ja, je springt in principe op blokjes, that's it. Nee, je hebt een blokje in je hand. En dat is eigenlijk de kleur, om zo te zeggen. Daar moet je op springen, zo snel mogelijk. Het begint eigenlijk heel langzaam. En we hebben weer een hacker. Hoe verder je bent, zeg maar, dan hoe sneller de blokken, zeg maar, verdwijnen. Om het Ja, zo en te je moet zeggen. dus gewoon op de goede blokjes staan. En als je op de foute blokken staat, dan flikker je naar je dood. Lekker gewoon, lekker helemaal kapot gaan en zo. Ja, dat is topspelletje. Oh, en die sokkel staat verkeerd. Daag! En ik weet niet of het Twee een hacker is. hackers. Nee. Ik weet niet of Superman HD, of dat een hacker is of een lagger. Want je hebt wel eens dat het gewoon laggers zijn. Maar hij beweegt zo autistisch, dom en heel erg snel. Dat ik denk dat hij een hacker is. Net als wat jij laatst had in een potje toen je won. Ja, toen was ik per ongeluk uitgelogd. En toen, tenminste, toen was ik disconnected. Maar mijn lichaam die zweefde er nog. Dus toen had ik volgens mij gewonnen. Ja, Ik weet ja. ook niet Ja, hoe het ja. precies ging. Maar dat zou dus betekenen dat we dit potje niet normaal kunnen winnen. Maar dat maakt niet uit, maakt niet uit, maakt niet uit. Dat is allemaal gewoon. Gaat om Oké. Okay. plezier, toch? Het gaat om het plezier. Kijken of ik in ieder geval in de top 3 kan eindigen. Dus als wij met z'n vieren in de top 5 zitten, dan. Nou ja, dan vraag ik jullie natuurlijk allemaal gewoon heel netjes om dood te gaan, zodat ik natuurlijk gewoon in de top 3 kan eindigen. Kom maar daar. Nee, toch maar niet, hè? Sterf. Oh, dit zijn altijd leuke blokjes aan de buitenkant. Dan gaan de meesten wel wat Maar dat dood. noemen we altijd dromen zijn bedrog. Oh ja, dromen zijn bedrog. Nee, maar ik vind Ja. die hacker, die vind ik wel scheidirritant, want die staat weer. Hij weet gewoon dat hij een hacker is. Ja. Nou ja, oké, dat En weet je niets meestal met. ook wel. Je weet meestal wel als je een hacker bent, maar. Hij Weet je staat ook alles zo. van, toch? Ja, tuurlijk. Nee, Nee, maar. nee, nee! Nou, doei, rol. Nou, niet eens top 5 gaat hij al dood. Ja, echt hè? Ja. Ik vind het een slechte zaak hoor, rol. Ik had wel beter van jou verwacht. Roel, je bent de zwakste schakel. Tot ziens. Daag. Oh, bastard. Maar ja, zoals jullie zien zijn er nu nog vijf dansers. Ik denk, ik wacht even met zeggen dat er nog acht zijn, want er zullen er wel een aantal af gaan vallen. En speed level is momenteel 7 en die gaat zo meteen continu omhoog. En nou ja, eerst heb je nu nog. Nu heb je nog 2,5 seconden. Toen we begonnen, toen was het nog echt iets van 5 seconden of zo, 5,5 seconden. En het wordt gewoon telkens minder. En dat is dus kloten, want ik heb wel eens gehad dat ik op speed level 12 zit en dan heb je 1 seconde om te reageren. Nou ja, dan moet je gewoon hopen dat je aan het begin al op het goede blokje staat. Want ja, anders dan is het natuurlijk niet echt super Vlakbij. chill. Ja, of vlakbij inderdaad, maar anders dan red je het echt niet. Kom op, geef een blokje dichtbij. Nee! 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 Ah! Ja, nee, wij gingen alle drie tegelijk, hè. En ik sta niet in de top Ja, 3 en die jullie hacker. twee wel. Dat vind ik echt zo onnozel. Maar goed, gaan we nog een keer dezelfde lobby doen, jongens? Gewoon Nou, lekker nog een dat potje. een andere, Doe omdat het maar een gast. andere vanwege die hacker. Nou, oké, okay, dan gaan we voor BP1. Ja? BP1. Ja. BP1 doen? Of zullen we BP4? Eén. BP1. 1, Nee. 1, 1. Ja, gewoon 1. Oké. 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 Maar, maar ja, willen jullie nou eventjes vaker dat ik met deze gasten ga opnemen? En eventueel een blokparty of iets anders, andere minigame of zo. Moeten jullie dat even lekker achterlaten in de reacties? En dan gaat dat helemaal goed komen, want dan sleur ik deze jongens gewoon allemaal naar een Skype-call of een TeamSpeak-servertje. En dan gaan we gewoon eventjes met het groepje opnemen. Of misschien wel wat meer mensen erbij, wat minder mensen erbij. Want ja, stel nou jullie hebben een ongelofelijke hekel aan Sander, wat ik me kan voorstellen. Dan zeggen jullie gewoon van nee, we willen dat je zonder Sander gaat opnemen. Nee, geitje Sander. Oh, waar is die? Je moet hem even En knuffelen, want voor hij moet even hetzelfde, nee, maar opvallen. voor hetzelfde geld zeggen ze ja, ik wil dat je zonder Arjen gaat opnemen. Nou ja, en dan draag ik het gewoon compleet over aan jullie. En dan uploaden jullie met z'n drie die video op mijn Wat kanaal. vinden Dan we straks van? zit ik er Hey, niet dat is een in. goed idee.
Goed idee, hè? Nee, maar allemaal geintjes natuurlijk. Maar als jullie willen dat we dat vaker gaan doen, laat dan eventjes een reactietje achter. En een duimpje omhoog natuurlijk voor deze video. En dan weten wij in ieder geval dat jullie het awesome vinden. En dan, dan gaan we dat vaker doen. Ja, Sander, jij zegt Arjan in de chat. Ja. Wat is er? Hoeveel punten heb je? Ik heb 2536 punten. Jij hebt er 2802. Ik zal eventjes trouwens mijn statistieken laten zien voor de mensen. Ik heb 19 wins. 61 placings. Dat is dus de top 3. En ik heb 226 keer gespeeld. En ik heb in totaal dus 2536 punten. En Sander die is nog weer een tikkeltje verslaafder. Of beter. Ik denk beter. 31 wins. 31. 73 placings, 195 gespeeld. Wauw. 2802 puntjes. En je hebt dus gewoon veel meer punten dan mij, hè? Dat is gewoon omdat jij vaker eerste bent geworden. Nou ja, natuurlijk ook omdat je Hex gebruikt natuurlijk, maar... Dat maakt niet uit, En omdat jij nieuw bent. Ja, ik ben een nieuw... Oh, wauw, dat gaat... Serieus, hoe gaan er nu 4 mensen dood? Hoe gaan er 4 mensen dood bij dat eerste blokje? Je hebt 5,5 seconden om te reageren. 5,5. Ja, maar ze stond... Ja, dat zou kunnen. Zou dat ook echt zo zijn? Dat je gewoon... Graag Pascal maar. Gewoon traag van begrip. Is Pascal kleurenblind? Maar... Ja. En die speelt zulke games. Ik zou dat echt niet kunnen. Nee, die niet meer. Nee, oké. Ik zou er echt helemaal gek van worden, joh. En wat ik trouwens altijd doe voor de kijkers, dat is ik sta op dit punt als de blokjes te komen. Want dan, color rain is niet zo leuk. Maar ik sta altijd ongeveer rond het midden, ietsjes verder. Bij deze blokken maakt het daar niet uit. Maar ik probeer als de blokjes in zo'n cirkel zitten, probeer ik altijd ongeveer tussen midden en de buitenkant te zitten. Want dan kan ik net zien of de... Oh, wauw. Ja, er verzweeft er iemand. Altijd lekker als er hackers bij zitten. Of laggers, want hij kan ook laggen. Maar dan blijf ik altijd ongeveer tussen het midden en de buitenring wachten. Want ja, dan kan je snel reageren. En dan heb je natuurlijk de grootste kans om een van beide kanten te halen. Nee! Het is donker. Ah, kut. Nou ja, Roddy heeft nu een leuke power-up gepakt. Maar die werken ook altijd in je nadeel. Dus ik pak ze al niet meer. Want je kan of een enderpearl krijgen of een veer. Dan heb je jump boost. Maar je kan ook allemaal irritante dingen krijgen. Zoals gewoon blindness, een random teleport. Heb ik wel eens gehad. Dan sta ik op de goede kleur. En dan tik ik zo'n beacon weg. Zoals deze. Ik zal hem eventjes doen. Nou, nu heb ik een veer. Dus nu heb ik een keertje geluk. Ik denk gewoon YOLO voor de aflevering. Maar jump boost. Die kan ik dus inzetten. En dan spring ik eventjes wat verder. Maar... Dat is allemaal kut als je zo'n blindness krijgt en zo. En zo'n random teleport, wat ik dus een keer heb gehad. Oeh, Laurens is maar net op tijd. Oeh. Is bijna mijn broek. Het is toch om te gieren hier? Nee. Om te gieren. Oh mijn god. Hoe ver gaat die jump boost eigenlijk? Even kijken hoor. Oh, wauw. Ik kreeg gewoon helemaal niks. Ik gebruikte hem, maar er gebeurde gewoon helemaal niks. Of moet je... Moment springen. Ja, oké, dat was misschien wel makkelijk geweest als ik dat deed, hè? Ja, dat was niet zo slim. Maar goed. Oh, en we zijn nog met 9 dancers. Ik vind het potje sloom gaan, hoor. Ik vind dat er echt veel te veel overblijven. Oh, wit, buitenring. Nee! Jammer! Ik sprong. En dan heb je Roel en Sander die daar nog inlopen. Dus één van jullie twee komt gegarandeerd in de top 3, jongens. Succes ermee. Wie gaat er in de top 3 komen? Wow. Is het Roel? Is het Roel? Of is het Sander? Of zijn het ze allebei? Voor alle twee. Ja. Dat zou het zijn, hè? Als jullie de 1v1 battle voor de... Oh! Dat was hem. Nou, Roel is dus de enige die in de top 3 kwam van ons. Maar dit was hem dus voor deze keer. Ja, Sander valt altijd als eerste. Ja, dat heb ik ook altijd hoor. Als ik naar beneden val, dat ik dan altijd kennelijk de eerste ben die valt. Ik weet ook niet waar het aan ligt. Maar jongens, dit was de aflevering. Ik wil jullie bedanken voor het kijken. Jongens, ik wil jullie bedanken voor het meedoen. En willen jullie nou vaker dat deze gozers verschijnen op mijn kanaal? Laat dat dan achter door een reactie achter te laten. En natuurlijk een duimpje op deze video te geven. En dan spreek ik jullie later. Jongens, bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. En willen jullie nog wat zeggen, jongens? Ja, blauw duimpje. We doen de volgende keer gewoon weer mee. Klaar is Kees. En klaar. Daar. Of je Arjan nou wel of niet, we doen gewoon mee. Ja. Inderdaad. Later.